Je groeit op in een onzichtelijke vraat van rucht is rucht en krom is krom. Krijg je van huis uit een set weerden mooi wat je net omheen kennen. Maar gaandeweg verroert die vraat en zelf verroer je mooi. Antwoorden, zo docht blikken, binnen onder de tijd onderhevig en voldoog opeens net meer. Je moet er zelf nooit denken over het hoe en wat van het leven. De vraag is, hoe redden wij ons mooi wat we mooi krijgen en het leven ons brengt? Hoe maak je weer keuzes? Wat is daarbij uw kompas en wat houdt u daarbij op koers? Annemarie van Gelder is voorzitter van de Partij voor de Dieren in Friesland. Een vrouw met een sterke overtuiging over dat we oors met de wraad en de beesten omgaan moeten. Dat roept bewondering op, maar ik weerstaan. Zowel in het publieke domein als in haar persoonlijk leven. En dat is net altijd makkelijk. Lang had ze tocht dat ze de enige wie die zo tocht en vielde. Ik dacht als kind altijd van, nou, ik ben zeker de enige die het allemaal zo zielig vindt. En dat was zo'n enorme openbaring toen bij die Partij voor de Dieren kwam. Toen kwamen al die gekke mensen bij elkaar. En toen bleek dat een heleboel mensen er zo over en zelfs nog verder gaan daarin. Ik was eens een keer met een stel vrouwen van de Partij voor de Dieren bij iemand op bezoek, die was ziek. En toen kwamen we buiten en toen liepen er allemaal, het had geregend, allemaal slakken op straat. En niemand zei iets en die ging die slakken, die ging ze aan de kant van de weg zetten. Ik denk, ik ben met. Weet je, en want normaal was ik het en dan zei ze, nou, die is van de ratten besnuffeld. Die staat er een beetje slak. Ik heb een vriendin die bij een slak. Ja? Want die maakt eten de plant op. Ja, vanuit haar visie is het heel logisch. Maar ik denk dan van, ik ben een slak en ik loop hier, ik heb het ook maar druk met mijn leven. Weet je wat? Ik vind het gewoon zielig. Ja. En wat was dan maar die vriendin die op die slakken... Ja, dat is een buitengewoon dierbare vriendin. Die heb ik heel hoog zitten. Dus dan lest hij dat slakje maar vertrapen. Nou, ik denk dan misschien zoals bij mijn opa. Die slachtte de koeien heel goed. Die slachtte ze heel lief. En ik denk dan van haar ook van, nou ja, zij. Ik zal haar er niet om laten vallen, nee. Ja. Is Frank aan het stijfsel aan het maken? Plaksel, hè? Plaksel? Ja. Als het goed is. Ja. Oh, je stiert het al. Ja, stiert het al. Zit het er maar? Moet je nog even rieren? Je moet nog eventjes trekken en dan is het bijna klaar. Dus wel even 3 minuten staan, dus dan is die... Dus daar was ik inzet in de campagne? Ja, voor het hand- en spandienst. Het goede doel. Ja, precies. Ja. Zit je nou 1 op 1 achter de partij? Nou, ik heb overal een eigen mening over, maar ik vind het wel heel belangrijk wat er gebeurt, ja. En ik vind het ook wel knap hoe ze zeg maar vanuit een idee over één ding iets te vinden, toch eigenlijk een relatief brede maatschappelijke visie hebben gevormd. Ja. Dochter Barbara van Genne studeerde marinebiologie. Ze is dwaande met een film over oerbevissking van de oceanen. See the Truth, in navolging van Need the Truth. Annemarie studeerde Nederlands en Frans en werkte verder als journalist. Ze jouwt les aan een schroewersopleiding en schroeit zelf ook. Haar thrillerdebuut werd bekroond met de Schaduwprijs. Ik was die boeken aan het schrijven en Barbara, onze dochter, die zei, toen was ze een jaar of 16, toen zei ze tegen mij van... alle leuke boeken schrijven, maar ik begrijp niet dat je die talenten niet gebruikt voor de diertjes. Je vindt de dieren zo belangrijk en ga nou eens wat met dat talent doen ten gunste van de dieren. Hè? Die pubers die kunnen heel hard zijn. Ik ben Barbara, ik wil de gemeenteraad in Amsterdam. Barbara is nu actief als commissielid van de Partij voor de Dieren in Amsterdam. Je kunt erbij denken aan de luchtkwaliteit die in Amsterdam ver beneden de Europese norm is. Dit is een speech van Gary Jurovsky en die moest mij graag zien letten. Hè? Waarom? Ja. Waarom? Nou, ik ben dus afdelingshoofd van de Partij voor de Dieren in Friesland. En ik krijg dagelijks veel mails en berichten doorgestuurd. En ik kreeg ook deze speech toegestuurd. The golden rule states, do unto others as you would have done unto yourself.
Animals qualify as others. And thou shalt not kill. The four most important yet most ignored words in all religious teachings. There's not an asterisk next to that commandment saying, unless you walk on all fours, have fur, feathers, horns, beaks or gills. Mijn echtgenoot, die dus de afgelopen 8 jaar lijdzaam heeft toegezien hoe ik voortdurend fanatieker werd of word over het leed dat dieren aangedaan wordt. En ook dat ik vegetariër geworden ben. En die schoorvoetend eet hij dan wel biologisch vlees. En zo van, nou ja, goed, om ons dan tegemoet te komen, mij en mijn dochter. Maar toen hij deze reportage helemaal had uitgezien, toen zei hij letterlijk van, ja, hier valt gewoon helemaal niets tegen in te brengen. En vanaf het moment dat hij deze speech gezien heeft, is hij veganist. Heel lang heb ik ook wel anders gedacht over het eten van vlees en andere dingen, maar je gaat er wel meer over nadenken. En onder andere het filmpje van Gary Yourofsky, dat heeft bij mij wel toe geleid. Ik zei, ja, als je eigenlijk consequent wil zijn en je ziet jezelf als mens, als een van de dieren, ja, waarom zou je dan andere dieren... We hebben natuurlijk een tijd gehad dat we andere mensen ook de kop insloegen. Nou, dat is voorbij. En ja, je moet in feite dieren ook niet de kop inslaan, als dat niet nodig is. Dus er zit een enorme overtuigingskracht in Gary Yourofsky. Ja. Meer als taalhest, blijkbaar, op die man. Ja, Gary heeft hem nou net het laatste stukje nog laatste setje. Maar het zijn altijd de vreemde ogen die dringen. My goal is simple. All I want to do is reconnect people with animals. And the reason why I say reconnect, it's because each and every person in this room used to be a real animal rights person at one time, a true animal lover, and a real friend of the animal kingdom. And it's when we were kids. We zeggen van, je moet lief zijn voor de poes en de hond en je mag ze mee knuffelen. En dat koetje vindt het helemaal niet erg om dood te gaan. We draaien het precies zoals we het zelf willen hebben. En die kinderen, ja, die denken van, nou, papa en mama zullen het wel weten. Dus die gaan dat nabouwen, die gaan dat navertellen. En er zijn maar heel weinig kinderen die dan ook de kracht hebben om dan tegen die ouders in te gaan. En hoe wist je als Baan daarin? Nou, ik wilde geen vlees eten als klein kind. Ik vond het gewoon vies. Ik vond het gewoon naar om erin te bijten. Dus het was gewoon een fysieke weerstand. Maar mijn moeder is de dochter van een slager. En mijn moeder die heeft dat ervaren als een verwijt aan haar adres. Want zij zei, mijn vader was heel goed voor dieren. Mijn vader slachtte zelf. Annemarie groeide op in de rivierenbuurt in Amsterdam-Zuid. Haar mem joeg EHBO-cursussen en Heid wie filmer. Bij de Van Gelders wie religie geen item, dus daar lag geen motivatie voor Annemarie haar inzet. Voor de medeschepselen der schepping. Ik vind het überhaupt hypocriet dat mensen in een schepper gaan zitten geloven en dan de hele tijd zitten bidden en hopen dat ze zelf in de hemel komen en allemaal aardige dingen voor anderen doen en dan maar hopen dat het gezien wordt en dat ze dan een prijsje krijgen of zo. Dat gaat mij gewoon te ver. Maar dat we dingen goed waren, dat we dat in feite altijd net ik toch ergens voor? Of van je gezin? Ja, of van je eigen gemoedsrust? Denk ik. Ja, er zit altijd natuurlijk een soort... je doet het omdat het voor jou goed voelt. Omdat je de overtuiging dat jij dat moet doen en omdat je er een prettig gevoel bij krijgt, denk ik. Hoewel anderzijds, ik moet je zeggen dat ik het soms ook wel als een last ervaar, hoor. Dat ik me altijd zo druk maak om al die dieren. Ik denk soms, dat zegt mijn dochter ook wel eens, van waarom vinden we dat toch allemaal zo belangrijk? Ik zou het zoveel makkelijker vinden om gewoon door het leven te fietsen en te denken van nou, ze stukken het maar uit met z'n allen. En dat daar een hond met een zielig pootje rondloopt, nou, hij doet maar, weet je wel. Ja. En waarom voelen wij ons nou altijd genoodzaakt om te helpen, om in te grijpen? Dat is wel lastig. Dat is een beetje het pleegzuster bloedwijn... fobie. Ik weet het niet. Waarom je altijd denkt dat je alles moet oplossen. Ja, en wie had die pleegzuster in die planten? Ja, dat weet ik niet. Ik had het als klein kind al, volgens mijn ouders. Misschien ook, ik was zelf een ziek kind. Ik was ziekelijk. Ik was niet heel sterk. En misschien dat ik daardoor, omdat ik zelf niet zo gezond was, vaker zag wat er verder ook zielig was. Misschien dat ik me daardoor meer mee identificeerde. Een soort compassie bij de wekker maken is. Zo van, oh, die heeft het ook of zo. Ja, weet je. En als je dan zelf daar
kon helpen, dan gaf je dat misschien een plezierig gevoel of zo, ik weet het niet. Pak jij de trap even? In deze tijd van de digitale communicatie jaart het plakken van verkiezingsaffiches nog altijd als een soort oud ambacht bij de partijpolitiek. In Wolvergee is Vera Smit ek van de partij. Hé, ik kom helpen! Hey! Zoenen? Even plakken. Ik zie al dat Frank ervaring heeft met behangen op. Ja, is dat behangervaring of plakondervinding? Nou, allebei. allebei. Nou, we hebben in het verleden veel geplakt hoor. We hebben de afgelopen jaren hebben we gewoon... Bij de vorige verkiezingen? Ja. De hele gemeente? Ja, maar is het dan toch de man die dan het plakken dwang met Annemarie? Nou, ik ben heel pragmatisch, denk ik. Ja? Kijk, hij heeft zijn zijn voorzitter, hè, capaciteiten. ze Ik doe het denkwerk en hij voert het uit. Je moet altijd de mensen gebruiken waar ze goed in zijn. Waar ze goed in zijn. Ja. Annemarie, kan jij die trap een beetje, want het is hier helemaal drassig. Bescheiden, hè, zo aan de rechterkant. Ja, maar wel de eerste, hè? Ja, wel de eerste. Hecht ze hem erom om de eerste affiche te hebben? Nou, het is wel kicken als je dat zo ziet, hè? Ja. Dat is wel kicken, ja. En iedereen die hier zo aankomt rijden, die ziet dat. Nou, dat vind ik heel En erg wat denk je mooi. dan, Annemarie, wat in die handen van die mensen omgaat, dat ze dat zeggen? Ja, dat zeg ik liever Meesten niet vinden het hardop. onzin, maar Ja, nee, ja, wel. Nou ja, ik denk dat heel veel sympathisanten denken van zo, die hangen er alweer. Ja. En misschien dat een aantal mensen ook denkt van, meer natuur, dat wil ik eigenlijk ook wel. En ja, dat ze misschien wel eens na gaan denken. Nou, dat Of hoop op je de natuurlijk. site kijken, Ja. wat dat nou eigenlijk betekent. Want ik ken eigenlijk niemand die ooit zegt van natuur hebben, daar hou ik niet van. Maar Tjenloet is er wel in soorten en maten. Felle reacties op haar instuurde stikken in de kranten en traaien Iervelien badde dit. Ja, dat was wel shocking. Dat was hier ongeveer, denk ik. Zo hier, denk ik. Een skippenkop in de tuin. Ja, dat was heel akelig. Op een gegeven moment was ik mijn hond even kwijt. En dan gaan er de engste dingen door je hoofd. Hè? Van, als die hond nou maar niet gepakt is. En, dus het heeft me een hele tijd wel heel vervelend beïnvloed. En die kop, het is niet, bij mij weten niet getraceerd, omdat de oormerken er ook afgeknipt waren. Politie... de dier is nooit voor. Nee, Ja. de politie heeft het wel heel serieus genomen. En die houden me ook altijd goed in de gaten, moet ik zeggen. Dat als er wat is, ik hoef maar te bellen en ze staan hier. Ja, echt hoor. Ieder moment wist dat toen dacht je van, ik moet er misschien maar mooi ophouden. Nee, waarom? Ik zie dit als een hele domme daad. Want de Partij voor de Dieren heeft, nota bene kort daarvoor hadden ze een wetsvoorstel ingediend tegen het onverdoofd ritueel slachten. Dus wij maken ons druk om de bepaling, maar ook om het onverdoofd ritueel slachten. Dus waar diegene die moet dronken geweest zijn. En hoe is dat dan in die vriendenkring? Een hele goede vriendin van mij, ik had dat filmpje van Gary Yourofsky een beetje at random rondgestuurd aan allerlei mensen. Want ik was er echt van onder de indruk. Maar dat viel bij haar heel verkeerd. En ze zei van ja, jij bent heel gedreven en het interesseert mij gewoon niet. En ik heb er geen boodschap aan en ik wil niet met dat soort dingen geconfronteerd worden. En toen dacht ik van ja, ze heeft natuurlijk vanuit haar standpunt gezien gelijk. Maar wat doet dat maar de vriendschap? Want vriendschap is toch... Ja, dat zal de tijd uitwijzen, dat weet ik nog niet. Ik hou nog steeds evenveel van haar natuurlijk. Maar het is wel vervelend als je op een gegeven moment gaat merken bij jezelf dat je bepaalde onderwerpen uit de weg gaat. Omdat ze irritatie bij iemand opwekken. Anderzijds moet ik dat wel vaker doen. Ik moet wel vaker mijn mond houden. Omdat ik merk dat het averechts werkt als je er te veel over praat. Mensen willen hun oorsprutsen op hun eigen geweten of hun eigen moraal. En dat rekken staan misschien wel. Ja. Plaatje is het, hè?
afwezen. Mijn ouders zijn wel heel erg gek op dieren, maar op hun manier. Hè? En het is niet zo dat ze daar aan tafel hun offers voor brengen. Dat gaat weer een stap te ver. Maar goed, ze zijn 88 en 89. Dus, hoewel ik ook oude mensen ken die nog wel omgeturnd zijn, hoor, absoluut. Ja. Maar Maar hij is die ouders net omturnen kennen. nee. Is het wel bezocht? Ja, tuurlijk. We Ja? hebben veel discussies gehad. Ja? En mijn vader die is het ook wel in grote trekken met me eens. Maar hij kan zelf niet koken. En ik denk dat aan tafel dan laat hij zijn overtuiging ook maar even vallen. Dus ik weet het niet hoe dat precies werkt bij hen. En mijn moeder voelde zich altijd dus wat aangesproken, omdat ze de dochter is van een slager. En die dacht altijd dat ik daarmee haar vader en haar afwees. En ja, dat zit allemaal heel complex, denk ik. Mensen zijn ook in een heel andere tijd opgegroeid. Hè? We hebben de hongerwinter meegemaakt. En ja, kijk, toen zij jong waren, toen had je die hele bio-industrie nog niet. En dat is eigenlijk pas sinds de jaren 70 heeft dat zo'n grote vaart genomen. Maar het gaat net zo heel goed, maar in ouders. Nee, het gaat niet zo heel goed met ze. Nee, het is wel zorg. Ja, het is wel sneu. Heel veel mensen die tegen de Partij voor de Dieren zijn of tegen mij zijn, die zeggen van... ja, je denkt zeker dat het mensen zijn. Nee, het zijn geen mensen, het zijn dieren. Het zijn andere levende wezens. Maar dat geeft ons niet een vrijkaartje om er maar mee te doen wat wij willen. Maar een mens eigen is toch helaas dat hij of zij denkt uit zijn eigen soort, hè, en denkt aan ons voortbestaan. En hoe moet dat nou? Dus wat is, zeg maar, die krachtigste argument voor mensen die het zou zeggen naar de partij waar Stouw vast is? Dat wij met z'n allen bezig zijn om te zagen aan de tak waarop we leven. En als we harder doorzagen, dan breekt die tak af en dan kunnen we het zelf ook wel schudden. En we gaan zo meteen ook nog slagersbitterballen van de vegetarische slager eten. Dus we gaan eerst deze proberen. Dus jullie mogen ook nog meedoen met een vergelijkend warenonderzoek. Nou, Dat is voor mij ook de eerste, maar dan gaat eigenlijk geen borrel zonder bitterballen. Daar zitten, misschien leuk. Ja. Wat mist Stouw nou het meeste van het vlees eten? En een biefstukje. Gewoon een lekkere, kijk, als je op een gegeven moment een echt een goede biefstuk op de grill of zo, ja, dat is wel lekker. Ja. Maar er zijn wel meer dingen. Nou ja, er zijn wel meer dingen lekker die of misschien prettig of voor jezelf goed, die je toch niet doet omdat je denkt, ja, dat kan ik niet maken. Maar als je dus als vegetariër aan de dis zit met mensen die daar, zeg maar, kleine vogeltjes, weten die dingen? Kwartels zitten en zo'n karkasje zitten door te snijden. Dat doet mij pijn. Ik zit daar naar te kijken en ik denk, verdomme lul, waarom moet je nou dat kleine vogeltje zitten op te eten? En die lul eet dan ook vlees heel lang nog. Ja, dat is een tijd lastig geweest. Ja. Dus toen op een gegeven moment kregen we het punt dat hij thuis gewoon met mij vegetarisch meedeed. En als hij dan met zijn werk uit eten ging, dan ging je wel eens eventjes lekker vleesig tekeer. Ja, meer omdat jij er dan ook last van hebt als je ernaast zit. Maar het is gewoon heel niet, naar niet als je... stiekem, maar het is meer dat je denkt, ja. Het is gewoon naar als je naast vleeseters zit. Ja, want daar zou Maar je hoeft net in alles anders. Ja, want daar zou je net in alles hetzelfde te wezen. Ja. Maar het is voor Annemarie wel heel belangrijk. Toch? Ja, maar ja. Dus hoe? Ja, maar dus... Maar ja, dat is een... Kijk, ze kan, als je binnen de partij morgen wel voor in de de Heer gaan, maar daar heb ik ook niks mee. Want dan ga ik niet direct ook bidden of zo. Nee, dat wordt het dan nog 20 jaar en dan... Ja, nee, krijgen we wel mee, hoor. Daar zit wel meer onder. Ja, dat is mooi. Tenzij ze het heel overtuigend weten te brengen. Nou, dat weet ze net volgens mij wel. Ja, nou ja, wie weet. Kom dan maar weer eens terug. Dat is echt even. Na 20 jaar in de Heer. Ja. De kust wel houden van een man die dus vlees eet. Dat is een interessante vraag. Het is hele hete mosterd, hè? Dat is lekker trouwens, hè? Maar ik ben nu 57 en mijn dochter is 26. En als ik... Kijk, ik ben pas later die kant op gegaan. Een overtuiging ook gekregen. Maar ik zeg tegen mijn dochter altijd, als je nou slim bent en je zoekt een partner, zoek er dan een die overtuiging al deelt. Want dat kost ontzettend veel energie.
als jij als overtuigd vegetariër en niet om gezondheidsredenen, maar omdat je het voor de dieren niet wil, dag in dag uit het bed moet delen met iemand die lekker nog eens even een stukje varken neemt. Want dat gaat toch aan je vreten. Dat doet gewoon zeer. En dus ik zeg, als je nou de keuze hebt, zoek dan iemand. Hè, als je die keuze zou hebben, zoek dan iemand die het gewoon ook niet doet. Goed. Balletje. Annemarie, ik wil graag een paar dilemma's voorlezen. Net om die te fileren, maar gewoon om te zien van hoe zit het al daarin. Die band ben al lang het huis uit, hè? En ik weet niet, heeft die zoon verkering? Nee, niet meer. Nee. Oké, nou hij komt thuis met een famke, met een jonge vrouw. En zij blijkt de dochter te wezen van een netsenfokker. Oh jee. Ja. Oh jee, ja. Wat was dan? Ik kan het meisje natuurlijk moeilijk de deur wijzen om iets wat haar vader heeft gedaan. Ze wil het bedrijf van haar huid graag oornemen. Ook nog? Ja. Ik denk dat ik dan wel ga zeggen wat ik daarvan vind. Maar ja, anderzijds, het is dus de keus van mijn zoon. En mijn zoon weet dat natuurlijk ook wel wat ik daarvan vind. Dus ik ga ervan uit dat hij dat zelf ook wel duidelijk zal maken. Ik kan het me eigenlijk niet voorstellen. Ja, maar de leeftijd is groter als van hem. Ik ben zelf ook 20 geweest of 25 en iedereen maakt fouten. En ik denk dat je dan voor alles in gesprek met elkaar moet proberen te komen. En ook proberen te blijven. Ik wil mijn zoon ook niet wegjagen. En dan hopen dat ze uiteindelijk zelf een beslissing zouden nemen die verstandig is. Nou oké, het tweede is... God verhoede, maar het gaat net goed met die zoeners. Heeft het aan je gezondheid. Oh, ja. Heeft het aan het dat het net goed meer. Ik ben hypothetisch, hè? En de enigste remedie is een donorhart, maar het is het hart van een berg. En die moet zijn leven voor mij dan opofferen? Ja. Nou, doe niet. Flauwekul. Net waar. Nee. Maar ik zie niet waarom een varken dood moet om zijn hart aan mij te geven. Nee, flauwekul. Nee. De drift om te overleven is vaak heel sterk. Ja, hè? dat weet ik Sterker dan wel. je Maar soms ik denkt. kan mij niet voorstellen dat ik ja zeg. Nee. Dat hele gedoe met transplantatie. Ik vind als je heel jong bent en je hebt nog kinderen en je hebt nog allerlei verplichtingen. Ja, dan is het iets Zoet wat een oorswest, hè? Verdij? Moeilijke vragen stel jij. Ja, rotvraag. Ja, dat zijn hele het is lastige een rotvraag, vragen. maar het is... Ik weet het niet. Ik kan het niet antwoorden. Ik vind het... Kijk, als ik nou nog 2 jonge kinderen thuis had die van mij afhankelijk zouden zijn. En misschien dat ik dan ja zou zeggen, maar ik weet het niet. Ik weet het niet. Zou jij dat doen?